Hoi mijn bro, man is verbaasd. Ik kom check me wat gedaan. Nee, ik kom met guys als een even nummer. Ja, vertel me wat gedaan mijn bro. Al het iets geworden is wat er moest geworden is, ik heb een pille in van onze brazen. Wat nou zo mijn bro? Jij weer een ver wordt nou zo van. Ik weet mijn bro wat ik nodig heb, jou ben je peren ze jou. Mijn bro, ik kan praten met mijn brazen. Om te kijken wat ons velen kan doen. Oké. Mijn bro. Waar je gaan ook komen. Oké. Mijn bro is langs iets veel met aan te gaan. Ja, mijn bro, pak. Ik heb me zo om te gebruiken. Kijk, mijn bro gaan praten met mijn brazen. En ik wil uit weer wat gaan aan. Maar ik zou uit weer 3 straten. Oké, mijn bro. Ja, ik zal hem gebruiken als je ooit naar mijn kant komt. Je weet je na tijd ons komen lang wat. Ja, ik moet sterker doen terwijl ik kom guys. Dan neem ik maar. What? Ik is nou weer op die light. Sure.